Het is een eer dat alles sjocht en er staan treien van op bedrijventerrein De Ekers. Jood binnen ze officieel in gebroeknaam. Er wie wel een aanleiding om deze stap te zetten. Er zijn natuurlijk een aantal inbraken en vernielingen pleegd en dat was eigenlijk wel de eerste aanleiding om te zeggen van er moet wat gebeuren hier. En toen ben ik met verschillende partijen in vertegengang om te zoeken naar een goede oplossing. Ja, en uiteindelijk de techniek van de camera's die verandert zo snel dat we uiteindelijk te besluiten binnen om de intelligente camera aan te schaffen. De camera's binnen zo intelligent dat ze alleen nog filmen als er wat op een vertochte wijze in beeld komt. In Ljouwert bij skaafbeveiliging vloepte dan een scherm aan. Zo hoeft er net in 24 uur lang naar beelden te zien. Het hele systeem kost het zo'n €60.000 en de helft van de ongeveer 100 bedrijven betelt het erom mee. Helaas hebben we nog net iedereen binnen boord, maar op een gegeven moment hebben wij gewoon het besluit genomen van laten we nou eerst wat presteren, laten we nou eerst zorgen dat we een goed plan hebben en een uitvoering daarvan. En ik verwacht dat dan de meeste bedrijven uiteindelijk dan ook wel bereid zijn om er deel te nemen. De camerabewaking draait al een skofke, maar er is nog geen inbrekken trappieren. Wel valt er één ding op. Wat behoorlijk opvalt is het aantal auto's wat hier vooral 's nachts rondrijdt. De bedoeling is zelfs dat het al inbraken drastisch weer omrint. Het is wel zo dat de cijfers overal weten tot nou dat post is. Echt met tientallen procenten in aantal ongiftes en overlast en criminaliteit. Dat soort zaken dat het een stuk minder worden is. Dat is duidelijk bewezen. En dat is eigenlijk al vanaf het moment dat die camera's er gewoon hingen. Want die preventieve werking is gewoon 70% van het systeem. En die 30% is wat we daarvoegen met actie nemen wat het nodig is.